Wij gaan, mijn vrouw gaat naar de grens staan. En dan in Winschoten, haar met me ziek, dus daar gaat ze geregeld heen op het heden. Wel 12 weeks. Inwoners van de 4 gemeenten in Noord-Friesland hebben een soort te kiezen als het gaat om reizigen binnen en buiten de regio. Met de fiets, bus, trein of auto, of met een combinatie van deze vervoermiddels. Op stritten zorgen een soort mensen de voordelen van de trein. Ik vind het gewoon heel fijn zitten en het gaat heel snel. Ja. Ik ken het bij fietsen, want ik gun het wel meer wissel. Dus vandaar. En dat is voor jou de belangrijkste reden om het openbaar voer te pakken? Ja, zeker weten. Oké. Ja. Wat doet dat met jou dat je dan dit broeken kennen? Ja, maar het is mooi. Het is mooi dat het weer. Ons komt niet meer voort, no? Nee, ons komt niet voort. Dat is heel makkelijk. Yeah, it's efficient. It's also reliable, so that's paradise. Het reist wel gewoon heel relaxed in de zin. Je zit en je kunt gewoon lekker naar buiten kijken. Je hoeft nergens op te concentreren, dus dat is heel relaxed. Je kunt nog eens wat werken in de trein, aan school of werk of andere dingen voorbereiden. Dus ja, dat is wel een voordeel voor mij. Dat als je met de trein gaat, dat je een paar dingen kunt doen tijdens het reizen. Dus ja. Omdat de bus de laatste tijd wat problemen heeft. Ja. Die zijn bezig met de weg, dus hij skipt een halte heel vaak. Nou, het allemaal goed aansluit en het verder ook wel heel makkelijk is zo. Ja, ik reis graag en vaak met de trein. Het OV gaat meestal goed, behalve vandaag. En ik heb ook geen auto. Ik ga met de trein omdat ik niet echt een andere optie heb, behalve een auto, maar dat heb ik niet beschikbaar. Dus daarom bus, treinbus. Een hele goede aansluiting, vooral op de terugweg. Dan vertrek ik om 7 uur uit Winschoten en ben ik om 7:08 in Veenwouden. Reizigen kost het een soort tijd, maar dit zorgt het ook voor spontane moetings. Nou, wat me wel valt dat hier, als ik eens een paar keer word gecontroleerd, dat er wel een aantal leuke conducteurs hier rondlopen met een aantal grappen. Dus dat maakt het soms ook wel heel erg geinig om sommige dingen ook wel te horen. En ja, met vrienden te reizen is ook altijd leuk. Dus een beetje op die fiets. Ook wel eens dat bijvoorbeeld conducteurs of zo wel grappige grapjes maken. Of dat er iets tussen die 2 conducteurs iets grappigs gebeurt. Dus dat vind ik wel leuk. Maar ja, of leuke gesprekken van anderen. Ja. Dus ja. Zonder heel veel details, kun je eens een voorbeeld noemen? Wat voor soort gesprek? Nou, dan kom je mensen tegen die bijvoorbeeld op stap zijn geweest. En dan heb je leuke gesprekken over van alles. Of over het op stap gaan of zo. Ja. Dus dat is wel grappig. Dit is Sanna. Dat klopt, ik ben Sanne en ik reis graag met de trein. Bij de campagne Er valt veel te kiezen onderweg in Noordoost-Friesland willen Achkarspelen, Dantumadeel, Noord-Friesland en Tietjerksterediel en de provincie Friesland inwoners van de regio bewust maken van de verschillende mogelijkheden om van A naar B te komen. En dit is de trein in de Westereen. Mensen combineren het openbaar vervoer heel tijd vaker. Ja, leenauto, huurauto, bus, treintaxi. Ik ga heel vaak met de trein en daarna met de bus vaak. Ik pak vanaf Kalm pak ik de bus en dan ga ik naar het station toe en dan ga ik verder met de trein. Ja. Behalve als ik door moet reizen met mijn ouders, die woont dan in Bolsward, dus dan ga ik eerst met de trein en daarna vervolgens met de bus en dan ben ik in Bolsward. If I were to say the one I use the most, would be I cycle and also I use the train. Ja, ik ga meestal met de fiets naar de trein en dan met de trein naar Groningen en dan nog een stukje lopen naar school. Ja. Als wij naar Dokkum gaan en zo, dan nemen we de auto of de fiets in de Simmerekbol. Ja. Bij mij graag fietsen. Ja. En waar gaat de reis nou naar? School, in Europark. Even naar een collega. I am heading to Groningen to school. Groningen, want daar studeer ik aan het conservatorium, dus dat is vlakbij het station. Dus, ja. Wij gaan, mijn vrouw gaat naar de grens staan. En dan in Winschoten, haar met me ziek, dus daar gaat ze geregeld heen op het heden. Wel 12 weeks. Groninger Archieven, Midden-Groningen. Oké. Ja. En jij ook? Ik ook, ja. Okay. Een hele goede reis nog. Bedankt.